ben dus Robin de Rijke, ik speel gitaar en ik zing. Ik ben Sander Heus, en ik speel bas. Ik was 12 toen ik 14 jaar was. En ze hadden mij gevraagd om in een band te spelen, terwijl ik totaal nog geen instrument speelde. Ik zei, ja, goed, ik zal dat leren. En dan ben ik 2 jaar geleden, denk ik, op mijn eigen begonnen, met mijn akoestische gitaar, helemaal solo. En sinds een maand of 2 of 3 spelen wij nu samen. Maar we kennen elkaar al lang, we zijn vrij goede maten en we hadden al... Een beetje gejammed. Ja, we hadden al een paar keer gejammed, samen gespeeld. En ja, ik zeg, ja, waarom speel je niet mee op optreden? Zo, dat goed. En van, zo zijn we begonnen. Zijn vader is professioneel muzikant en hij vindt ook dat wat er aan ons uitspringt is dat wij twee zijn klik hebben. Dat, en hij zegt dat je dan maar niet veel mensen hebt, mm-hmm. hè, en dat bij ons dat is zo'n magie tussen ons. Hè. Ja. Wij vullen elkaar zo perfect aan, zegt hij. Hè. Dus ja. En zeker als we zo improviseren, ja, dan dat echt wel. En zeker wel, we gaan soms heel in trance en ja, vooral ik. Ja, vooral hij. Ik moet dan zo ja, alles steady. Jij moet mij dan bijhouden, maar. Maar ja, nee, dat, vooral wat er speciaal is aan ons, is dat wij gewoon een klik hebben. Als ik de laatste tijd nadenk over wat de teksten zijn, dan denk ik zo van, dat reflecteert toch wel veel op mijn eigen leven. Zo van, like walk in a straight line, dat is ook een nummer van ons. Dat is zo, ja. People tell me to walk in a straight line. Dat is wel soms, dat ik er soms wel wat over ga. En dat ze zeggen, hey, doe keer normaal. Doe keer. Ja. Maar ik had ook al van in het begin gemerkt ja. Dat je zo van, ik herken niet echt in die tekst nu. Ik ben redelijk extravagant kunnen wel zijn soms. Ja, dat is soms wel een keer over. Maar ja. People tell me to walk in a straight line, but I don't want to walk in a straight line. But now I don't want to walk in a straight line. It's alright, it's okay. You can speak your mind about me. I don't give a damn. Voor muzikanten die net zijn begonnen, zeg ik, blijf geloven in jezelf. En blijf vooral spelen, ook al is het negatief. Ook al hij een optreden naar binnen gaat, een optreden naar hoe gaat, blijf gewoon geloven in jezelf en blijf spelen. I've been to Hollywood, I've been to Redwood, I'd cross the ocean for a heart of gold. I've been in my mind, yet such a fine mind. Searching for a heart of gold, and I'm getting old. It keeps me searching for a heart of gold, and I'm getting old. It keeps me searching for a heart of gold. En wel, we zijn het eerste interview dat ik echt plezant vond. Is het waar? Ja. Dankjewel, ik was Ruben de Rijke, dit is Sander Heijs.